trijeëntritich jier, dan zal het heven, de slag bij Waas zo'n 100 jier ferlyn. Ik liet mijn tezen in die richting zweven en ben benijd hoe ik het hier dan vind. Hoe leidt het Fryske onder je dan hinne, hoe stiet het mij uw stwarpende natuur? Ken wij dan maar de taal nog wat beginnen en is er nog wat oor van uw cultuur? Wordt het Frysk nog praat, is dat nog in de mode? Of is het enkel Hollands dat men jet? Of is dat ik trocht Engels kan verwoorden? En is het voor uw taal vergoed te let? Al die bodders die zo voor het Frysk rivierje, ze zullen het zien die tijd wel niet meer dwaan. En zo'n jonge meisje nog probeer je het Frysk naar je impulsen mee te jaan. Trijeëntritich jier kunnen wij dan vieren, de Slach-by-Warns-betinking en uniek. Of is het hotte viljen, vjochtjen sieren, bloot elk goed jongen van het eigen gelijk. Ken mensen dan nog steen voor idealen en strijden ze net zien maar mij al kwaar. Vertellen ze haar nooit de verhalen, de Fryske skiernis komt die nog onbaar. Oer trijeëntritich jier, ach, laat maar zitten, ik kom weer maar bij de voeten op de grond. Wij kennen het van tevoren, dat's net weten, de dagen en de tijd worden us jong. We denken van dit feit uit het verliezen, dat weest vergoed ik naar de tak om staan. Zo zei het dus, het Frysk maar is net verdwenen, het is een rijkdom die wij bij us